Goedenavond, het is zondag 8 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De schoenmaker in Vlissingen is mogelijk vermoord omdat de verdachte zijn wapen wilde testen. De 60-jarige Vlissinger was een willekeurig slachtoffer. Dat schrijft de verdachte in een e-mail aan RTL Boulevard. Bij de mail zaten ook foto's van de vermoorde schoenmaker. De 38-jarige verdachte stuurde de e-mail nog voor de schietpartij in Alblasserdam, waarvan hij ook verdacht wordt. Daarbij kwamen een meisje en een vrouw om het leven. 2 anderen raakten zwaar gewond. De man schrijft dat hij handelde uit wanhoop en radeloosheid. Dat hij al jaren kampt met psychische problemen en geen goede hulp kreeg. De schoenmaker in Vlissingen kende hij uit een chatroom voor homo's. Morgen wordt de verdachte voorgeleid voor de rechtercommissaris. Een woonwijkje voor duiven, midden in de polder tussen Absdalen en Heikant. Dat heeft duivenmelker Eddy van Akker gecreëerd. Niet voor zijn eigen duiven, maar voor anderen. Hij verhuurt hokken, zodat mensen die thuis geen plaats hebben voor duiven ze toch kunnen houden. Er zijn 3 hokken verhuurd en er zijn nog 5 lege hokken. En ik hoop dat die in de loop van het jaar dat er toch weer enkele bij komen. Om een drempel weg te nemen heeft hij een parttime verzorger aangenomen die kan helpen. Miel de Beulen moest 8 jaar geleden stoppen met zijn hobby vanwege zijn werk. Nu kan hij die weer oppakken. Fantastisch, verfrissend. Ja, ik heb dat altijd heel graag gedaan. Dus en ik vind dit echt wel ideaal. En dat is echt wel mijn ding, laat het zo zeggen. Ik vind dat fantastisch. De heren gaan ook scholen langs om nieuwe duivenmelkertjes warm te maken voor de sport. Volle tenten, liters bier, veel muziek. Eindelijk kon het weer. Losgaan op festival Rieps in Grijpskerken. En de bezoekers genoten volop. Ja, het is gewoon een groot feest. En dan van hier komt, dan moet je eigenlijk wel komen. Nee, dat kan je niet missen. Mooi feest, nog gezelligheid. Wat wil je nog meer? Lekker een biertje drinken. Top toch? Ja, hartstikke gezellig toch? En is een keer wat anders. De laatste editie was 3 jaar geleden. De organisatie is blij dat het weer kon en kijkt tevreden terug. Het was vanaf vroeg in de middag druk. Het was van begin tot het eind feest. En op de terug is iedereen netjes gedragen en is netjes naar huis gegaan. Dus wij zijn heel blij en kunnen terugkijken op een heel mooie editie. Hij zit er zelfs over te denken om het festival volgend jaar uit te breiden. We bouwen dit op in een dag of in een week of 2. En dan is het eigenlijk maar voor 12 uur. En zoiets is eigenlijk voor 3 dagen natuurlijk. Dat zal het nog niet meteen worden. De organisatie hoopt volgend jaar de vrijdag erbij te pakken. Dat wordt dan een festivaldag speciaal voor de jeugd. De Hedwiggepolder zorgde deze week weer voor veel commotie. De oud-eigenaar van de polder, de Belg Gerry de Kloet, stapt naar de Raad van State. Dan is er een demonstratie aangekondigd op 14 mei van de actiegroep Nu Ontpolderen Nee. En de gemeente Hulst heeft een verzoek ingediend bij het kabinet om te wachten met de ontpoldering. Wij zeggen bezint eer hij begint. En zolang er geen duidelijkheid is over de schadelijkheid in het kader van de volksgezondheid rond de PFAS, zeggen we, dan moet je het dus nog niet doen. Zorg eerst dat die onderzoeken afgerond is, dat we weten wat er aangericht wordt. De vervuiling van de Westerschelde met het giftige PFAS geeft de tegenstanders nieuwe munitie. Maar de werkzaamheden om de polder onder water te zetten zijn al in een vergevorderd stadium. En politiek gezien wil Den Haag nu wel eens een punt zetten achter een dossier dat al meer dan 17 jaar speelt. Een rechtszaak van de oud-eigenaar. Een verzoek van de gemeente aan het Rijk. Het is de vraag of het allemaal nog effect heeft. Want het afgraven van de dijk naar de Westerschelde staat nog voor deze maand gepland. Het lijkt erop alsof we kijken naar de laatste stuiptrekkingen van de dood van de Hedwiggepolder. Maandag komt minister Harbers van Infrastructuur en Waterstaat op bezoek in Zeeland en zal er weer worden gesproken over PFAS en de Hedwigge. En voor het sportnieuws gaan we naar collega Stefan Nijpjes. In de eerste klasse B van het zaterdagvoetbal is Terneuzense Boys weer een stapje dichter bij handhaving. De Zeeuws-Vlaamse ploeg won dit weekend op eigen veld met 4-1 van SHO uit Oud-Beijerland. Het
Terneuzense Boys staat nu op de veilige 9e plaats en heeft een marge van 4 punten op de gevarenzone. Dit is de 2-0, gescoord door Cor Pieter Pander. Straks zie je in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport alle doelpunten van Terneuzense Boys tegen SHO. Verder in de uitzending een samenvatting van het duel in de 3e divisie tussen Hoek en Sportlust 46. En Hoek ging op eigen veld met maar liefst 0-4 onderuit. En er is een verslag van het H4A Belofteweekend, de wielerwedstrijd voor renners tot 23 jaar in Zeeuws-Vlaanderen. Daar werd in Filipijnen de laatste etappe gewonnen door Jorn Baak. En zijn 21-jarige ploeggenoot Roel van Sint Maartensdijk won het eindklassement. En van Sint Maartensdijk die heeft wel iets met Zeeland, want een maand geleden won hij op hetzelfde parcours ook al de omloop van de Braakman. Ja, inderdaad, kasseien in de wind en gewoon lekker hard trappen, dat ligt me inderdaad wel, ja. Straks meer in Omroep Zeeland Sport. Tot zo. De zon heeft het weer helemaal overgenomen, maar er was wel een noordoostenwind met windkracht 4 en vlagen van windkracht 5 om tegenin te moeten fietsen. En de bewolking van de nacht gaf in alle vroegte een mooie zonsopkomst. Maar dat loste snel op en verder was er vooral weer felle zon met zonkracht van 5,5 tot 6. Het blijft vanavond en vannacht ook vrijwel onbewolkt en het koelt af tot een graad of 8. Pas vannacht neemt de wind duidelijk af. Morgen is er maar een zwakke oostenwind en zeker ook door het zonnige weer wordt het morgenmiddag een stuk warmer met maxima van 20 tot 23 graden. Wel is er direct aan de kustlijn en bij de Schelde en de Gevelingen wat zeewindeffect en het geeft daar een klein beetje verkoeling. Dinsdag is het gemiddeld zelfs nog iets warmer, maar dan is er een zuidwestenwind met aanvoer van bewolking en woensdag is er kans op een bui. Dan gaan de temperaturen ook weer een paar graden omlaag. En tot zover voor vandaag. Nog een fijne avond en graag tot morgen.